Hallo allemaal, welkom bij Let's Play. Met? Hi. Nee, niet met hi, met Sascha Bergvelli. Godverdomme. Ik kan niet kiezen. Ik wil dit paard ook wel kopen, maar jullie moeten me even zeggen of ik dat moet komen. Want kopen, aids. Ik heb heel veel lag, dus ik zet even mijn VPS laag. Want ik weet zeker dat mijn stars er wel uitknalt. Oh. Ik reis ergens rond. Hoezo lag ik ineens zo hard? Omdat je opneemt, dus altijd. Ja, maar ik had echt geen lag. Maar als ik te veel lag heb, dan knalt mijn spel uit. Het is niet anders, mensen. Ik denk dat ik dan eventjes. Oh. Oh my god, je hebt gelijk. Die Engelse rond is een dappie. Ja? Ja, in die kant moet je. Ja, ik moet wel de IJslander kopen. Moet gewoon. We gaan kiezen tussen de Morgan en de Engelse Robin. Ik ga zo lekker ook even de Morgan bekijken. Maar dan stop ik even met opnemen. En zeg maar dat ik knipje ertussen. En dan ga ik met de trailer heen. Of, oh, godverdomme, het eetpaard. Hij is toch voor elke bocht. We gaan wel met de trailer. Nieuw heel kristallen. Oh nee, niet de akkers van Jarlaheim. Nieuw heel kristallen. We gaan IJslanden kopen. En dan moet ik een naam hebben. Jammer dat je geen Nederlandse namen kon doen, anders had je een ijspegel kunnen noemen. Ja, sowieso. Of ik had een bergvalley genoemd. Wat? misschien noem ik hem dan wolfpegel. Oh lol. Oké, nu op naar nieuw wolf. Maar dan heb ik al drie paarden die wolf eten, dat is best wel raar. Wow, mijn paard is snel ofzo. Als ik nou een champ ga doen, denk ik mensen dat ik speed lag. Hoe is dat daar? Ik zie tegenwoordig niet meer zo heel veel mensen met een speedboot. Volgens mij ziet hij eruit, maar ik weet het niet. Hij is leuk, ik ga hem kopen. Welke? Die IJslander, dat is net. De IJslander lijkt op die bruine IJslander, maar alleen dan met een Instagram filter eroverheen. Ik zweer het. Maar ik moet hem wel kopen. Welke ga je nu halen? Die grijze. Die grijze IJslander? Ja. Maar dat lijkt echt op die bruine, alleen dan met een Instagram filter eroverheen. Ik ben nu onderweg naar de nieuwe Facebook. Wel stom dat we elkaar niet kunnen zien. Ja, moet je maar niet van surf veranderen, bitch. Oké, deze pony heeft dus een probleempje. Hij heeft sterren ervoor. Zo'n koopaard heeft een sterretje, wat meestal, je weet al, wat je meestal als een halster hebt. Ik weet niet hoe ik hem wil noemen. IJspegel. Crimson Peak. Oh wauw, je hebt echt een draaflijst. Charm. En dat is inderdaad net zo'n ijzer, we willen een filter erover. Ah, ik weet geen naam. Even willekeurig. Ik denk dat ik hem iets met wolf ga noemen. Oh, damn. Die dingen lijken echt veel op elkaar. Ik ga hem wolfprinses noemen. Zal ik dat doen? Ik weet niet of wolfprins. Ik weet niet of ik überhaupt wel de Engels de IJslander wil. Ik voel niet zo. Maar ik moet het voor mijn verzameling. Wat? Ik moet voor mijn verzameling. Ik ga hem gewoon Lion King noemen. Ja. Ik neem dan de Engelse wolfboot, omdat die bij mij gedaan mijn hoofd, de Engelse wolfboot. Mm-hmm. Ik heb ook niet elke Engelse wolfboot, en dat wil ik graag zo houden. Lion King. Maar die Morgan is ook heel cute. Die heeft enge ogen. Ik heb hem! En ik heb nog genoeg starcoins, dus het boeit niet. Lion King. Ja, ik moet echt kiezen, want ik heb hierna geen starpoint meer. Oh, arm kind. Ik ga wat drinken. IJslander, niet IJslander. Ik vind het niet echt. Ik heb er schijt aan. Ik heb alleen een beetje lag, dus ik ga even kijken.
Ah, dus dan al mijn beesten verkeerd. Nee. All the other kids with the pumpkin kids, you better run, better run. Ik denk dat ik dan deze beest, die zet ik dan daar neer. Jeetje, dus echt, het lijkt echt op die bruine met een Instagram filter eroverheen. Dan wordt het Instagram paard. Ik denk dat je hem jullie kan noemen, Instagram. Ja, wacht, ik ga een IJslander terughalen. Ik ga dan even mijn bruine IJslander terughalen en die zet ik ernaast. Mm-hmm. Ik weet alleen niet meer hoe die heet. Dat is handig. Ik ben niet op een video. Ah, ergens. Maar ik vind het wel. Sunny Melody. Ik denk dat dat hem is. Oh my god. Die grijze Engelse woord is echt heel cute. Ja, daar is het. Mijn paard. Ga ze in je achteruit, Rainbow. Ik wil hem heel graag hebben. Ik wil halen. De Engels vol bloed? Ja. Engels vol bloed moet je echt halen. Die is echt lief. Echt leuk. Die wil ik ook. Oh, zo cute. Ik vind het echt een leuk hoofdje hebben. En ik vind dat mijn neusje echt wel lief. Ik heb echt lek, man. En dat is wel een zwart neus. Spaar me voor de lek, man. Zo. Hij heeft ook gewoon dezelfde ogen. Is echt niet normaal. Het is echt hetzelfde paard. Ja, en ook gewoon dat blesje. Want er zit een soort van bles op. Nee, hij is echt hetzelfde. Ik heb ze nou naast elkaar. Zeker, ga ik je foto sturen. Oh my god, ik was wel zo'n foto's. Maar. Hoe erg lijken ze echt? Lijken ze echt heel erg op elkaar? Het zijn eigenlijk twins. Alleen die ene die heeft geen kleur. Dus het is een paard en de kleur is eruit gezogen. Heb ik nu wel een screenshot? Het is echt zo, hè? De kleur is eruit gezogen. Hé, hey, ik wil geen screen. Ik wil een screenshot van mijn star stabiel. Ik vind die grijze Engelse bloed echt super mooi. Ik weet alleen niet hoe ik het zou noemen. En dan gaat daarna al mijn geld weer aan. Nou, waarom maakt hij geen screenshot van mijn fucking gebeuren? Dat betekent dat jij pieter bent. Weet je, ik maak wel een screenshot van mijn beeld zo. Dan kan je het zien op mijn opnamescherm. Vind ik heel goed, maar oké. Je hebt niks anders. Nee, ik zal kijken. Hij kijkt echt als een downie. Holy shit. Het is toch zo? Ja, oh my god. Dat is echt waar. Hij is echt gewoon precies hetzelfde. Je moet even een setje hebben. Het leuk zit gewoon echt gewoon gewoon. Het is echt precies hetzelfde, alleen bij deze de kleur eruit gezogen. Wow! Okay. Die ga ik dus niet nemen. Ik maar de beeld tript hem. Ik ga denk voor de Engelse woorden. Ja, ik neem die misschien ook. Die Mervin is ook wel cool. Ik moet mijn beeld moet even stoppen met spacen. Jezus, ik kon er echt niet tegen. What the fuck? Excited. Ah, dit dekje is wel leuk. En dan wil ik er een bijpassende outfit. Nee, ik kan kopen. Ja, hoe noem je hem? Geen idee. Moet je een foto sturen? Er staat van de naam. Kies een naam voor je paard en dan staat er al Berry Caramel. Wow! Okay. Royal Cookie, Best Shadow. Ik ga eventjes de Morgan bekijken, want straks vind ik die ook cute en dan koop ik hem. Yeah. Ik wil de Engels voorbeeld misschien kopen, maar ik ga eerst even paarden uittrainen. Misschien wil ik hem later wel niet kopen, weet je? Oh ja. Yeah. Torp Vekerhoof. Nee. Wat is mijn Grey? Graveheart! Wat? Graveheart. Graveheart. Dat is leuk! Ja, ik vond het een naam. Wee! Ik heb minder lag. Nou ja, laat. Wow, het is druk. En het paard staat. Waar is het paard?
paard. Er zijn niet. Oh, de paarden zijn onzichtbaar. What the fuck? Hé, deze staat andersom. Wat? Nee. Ha! Nee, het paard is bij mij onzichtbaar. Dat is niet eerlijk. Oh, hier is hij. Oh, hij heeft blauwe ogen! Die ogen echt heel erg eng. Hij is eng. Ja. Hij, als die mensen er niet in gaan staan, ik ga jou op de geer zetten. Ik word er niet goed van. Ga niet in het paard staan als ik erbij sta. Oh, Greybean. Kan ik hem ook noemen? Ik vind hem wel leuk, maar ook weer niet. Nee, halen we die van de geer? Het is niet iets wat ik graag zou. Oh, ik had nog meer mensen. Even allemaal van negeer, want ik hou niet van mensen van negeer. Nu kan ik niet, ja, meer kiezen, want nee. Ik vind zwarte morgens vind ik juist heel leuk. Maar die heb ik al, en ik heb die al. Maar ik wil ook weer niet bruine, maar ik heb ook wel een witte. Yo. Hey, ik kan niet typen. Yo, ik heb grijze ijsman. Nee, dat gaat niet. Oh, dat vind ik zo jammer. Kak. Ja? Gewoon Grey Moon noemen. Oeh. Maar dat lukt niet. Want je kan niet voor het laatste Moon noemen. IJsje is wel lief. En ja, dan sluit ik het hier wel bij af. Want ik ga dan volgende keer misschien Engels Hobbit kopen. Maar ga ik eerst andere paarden uittrainen. Ja. Ik zie jullie wel tot de volgende keer. Volgende keer komt er een Let's Play online dat ik mijn welspoonie koop. Die ik ondertussen al lang heb. Maar dat boeit niemand. Doei.